Goeiedag, of goeienaand, of goeiemiddag. Ons is vandaag in Klapmuts bij de Stevens of Raad. Ons dienen in de huizen, kerken. Zo ons is vandaag een van onze ledematen, een van onze kinders van Klapmuts bij Stevens of God. Waarvoor ons vandaag een partij gaan geven. Zo, haar naam is Margaret, ze kan zichzelf voorstellen. Mijn naam is Margaret, ik van Koopman. Mozesstraat, 16 in Klapmuts. Ja, zo op het ogenblik is ons bezig met de geestelijke week in Klapmuts. Right. Die vrouw heeft plus minus meer dan een jaar een probleem met haar been en haar heup. Dus blijkbaar een been met sy baie pijn gehad. So kom ons ondervraag aan het in thema van haar been. Kan u vir ons net meer inligting gee wat is fout met u? Nee, die been is ik weet zo iets oorgekomen. Er was iets geregeld en ik toen met die been gebrand en toen de sier opgetrekt van mij. Ja, ik heb 5 maanden. Sila din ito lang kung ito mo ito therapy Ja. Ja, ham to pa im sa siya. Okay. Adi opgetrek dat kung So, vertel me hoe lang je die probleem? al lang ka lagi. Sikaw 2-3 jaar al lang ka. Okay. So, en hy 2-3 jaar was jy verjaardag ondervry. Ja, kaya la adi balik net met pa. Maar dan ka kung punya lahat kan ang tingin as hier so as dan as ayog na so pada is mos gedroom oor planning het ek gekry die hier op die was onweer wat hulle moet doen onweer is dan pyn. Okay. So, volgens jou is dat baie pijnig geweest. So, nadat je Godsman op jou gebid het, wat er gebeur na dat? Toen is het nou recht en gezond, toen het nou beter. Is het? So, je gaat in die pijnig gaan, na dat je kon Tot nou toe. geen Ik heb pijnig geen pijn meer. En toen, wat van die bed waar je pijn nog voor je me vertellen van, als je gaat slapen, in de ochtend tot die toer gaan, en dat wat moet je maken. Ja, dan moet ik nog eerst die afzetten en dan komen als ik nog die en nog moest staan. En dat zei je dan, wat dan ik doe. Maar dan zo moet die en als ik steeds terug zie dan wat zo maar. Dan dat die en al klaar hebben, ik zeg kan met die en maar steeds van die koeien. Zo terug aan die koeien. So, je hebt een geweldige probleem gehad met je been en met die pijn. Wat gaat gaan met die? Dat waren het ja, dat was So die Here die leraar komen aangeraakt. So tot hierdie eet je nog nooit meer uitgeprobeerd. Die heeft mij uitgeprobeerd. Ik moet kijken, maar nou wat die Here me kom aanraken. Ik heb mij uitgeprobeerd en ik voel me ook niet en ik beweeg. Ik voel me dat ik gevoeld ben. Okay. Niks meer. So, en wat sê jou seun in terme van jou been? Je bent afgekomen in die bed. Ja, toen zei ik van mij, mama, ik pleeg het. En ik hoor mij in het. Zei ja van mama, zing. Toen moet ik weer bij de Here van mama komen. Toen ik ga mama klaar niet meer, mama kan maar nog wat zelf maken. Die ook zelf van die bed af. Zo, die Here van mama komt gaan hier. Amen. So wat ik voor jullie wil noemen is voor alle mensen in Klapmuts. Moeilijk is dat zeker mensen wat verjaardag gepleegd hebben. Het is moeilijk net in de benen, misschien in de arms, in de koppen en geweldige pijnen. Het maakt misschien dat je niet lekker kan stappen. Of misschien in de benen of in de voeten. Als je misschien enige pijn hebt, kom naar IJsstevens of God toe en Klapmuts of zal je onderlangs op die video die besonderhede gee waar ons op die oomlik kyk hoe ons is in die huise. En as ons teruggaan in die Bybelse dae, die Bybel sê die Here het die disippels 2-2 uitgestuur. So hulle het ook in 'n kerk het ook in huise omskep. So die Here kan dieselfde werk vir u doen. As die Here dit vir haar kan doen, kan die Here vir u ook doen. En ons gee al die eer aan die Here. Baie dankie. Ons sien hier daar, né?